Goedemiddag, het is 4 uur. Welkom bij Joert. Een fleurige kenning in de dag zonder grote incidenten en mooi waar. De politie spreekt van een flinke drokte in de provincie. Verskate dwarpen vieren het Oranje Feest met versierde optochten en de grootste vrijmerk van de provincie wie werd te vinden in Ljouwert. Heel bij de dag is het net smoordrok. Er is nog goed terug te komen. Ja. Dank u wel, veel plezier ervan. Nou, eigenlijk best rustig, maar nou ja, zolang het gezellig is, dan vind ik het allemaal prima. Studentenvereniging Osiris beziekt het mooi ijsmieten, hield in de sammeling van de Clinic Clowns. In Appelskeer kondigt een heraut van het orkest het Koning in het Dijfeest om. Ik hier litten bij een ballon los. In Boetenpast is er een grote optocht met versierde wijn. En een optocht met versierde fietsen. Frieske culturele organisaties moeten flink geld inleveren. Dat staat in het advies van de Landelijke Rie van Cultuur over de bezuinigings van 2013 en 2016. Zo komt theater de min aan. Theater je hebt maar 8 oren theatercelskippen tot de landelijke basisinfrastructuur. Ze krijgen 1,7 miljoen euro subsidie van het Rijk. De Rie van Cultuur zei dat theater wel uit tussen landelijke topkin. Ze kunnen dan de subsidie verliezen. Ik vind het schandalig. Ten eerste vanwege dat wij echt op niveau acteren en geweldig en alles meedoen en enorm beziekersaantallen hebben. Maar het tweede, is volle belangrijker nog, is dat het Frieske taal en cultuur een invulling daarom jouwt. En juist daarvan zei de minister van Binnenlandse Zaken in zijn nieuwe taalwet die er correct presenteerd heeft, dat moet meer stimuleerd worden, dat moet meer zijn rechten krijgen. Dus ik ben echt poer. Het slaat nergens op. De Frieske afvalverwerker Omrin had het hier mooi een positief resultaat afsletten. Dat toch blikken nu de IREK niet vaststeld is door de ondeelhoudende gemeenten. Het netto-resultaat komt uit op haast 4 miljoen euro. Dat had vooral te krijgen met een belastingvoordeel dat Omrin kregen had voor de afvalloven in Haans. De omzet ging naar onderen van 85 naar 81 miljoen euro. Het aanroende hier binnen de tarieven voor de verwerking van afval maar goed 20 euro de ton verlegen. In juni worden de tarieven voor Takomier vastgesteld. De advocaat van Sietske H. van Nijbeets, Barbara Klunder, gaat onder slag als advocaat in Amsterdam. Klunder werkt nu voor het Ljouwerter kantoor Rotshuizen en Geense. Ze neemt de zaak van Sietske H., die het fjouwe krekbenne poppen om het leven bracht had, mooi naar haar nieuwe werkjouwer. Klunder is die net aanwezig bij de uitspraak in de zaak Sietske H. Oer het waar zitten ze net in, maar oer de financiën wel. Een soort die op een loszwembaden. Hij hoort het waren weer op die voor het nieuwe seizoen. Zwembaden krijgt hield die dreger omdat gemeenten bezuinigen moeten en dat onder andere toch op luxe verschijnings, liek als een Iepenloft zwembad. Ze moeten Zandwarpen in Gietjerk het maar 45.000 euro in het jaar minder dwaan. Dat had consequenties voor de openingstijden. We zijn zo'n 5 uur per dag minder open. En we besparen dan zelf, ik denk zo'n 25.000 euro. En dat zit met name 20.000 euro in personeelslasten en 5.000 euro verwachten we toch minder uit te geven aan onze energie. In Houderwijk hebben ze de oude 2 jaar het zwembad voor 3 ton verbouwd. Dat hield is onder andere opbracht door het dorp zelfs. Sportclub Cambuur had juster in de strijd om het 5e plak goede zaken dien. In Maastricht waar het mooi 3 woon van MVV. De overwinning komt pas in de tweede helft te staan. Het is een mooie combinatie tussen Goganejad en de Vries die te scoren Iepen brekt. De Vries jouwt uiteindelijk het laatste tikje. En even letten, maar Bob Schepers de samen van Trogjen en die maken 2-0. MVV komt uit een strafschop op 2-1, maar het slotakkoord is van Cambuur. Ozan Turk helpt het prachtig uit en bepaalt de eindstand op 3-1. En daar tocht Cambuur nog volop mooi in de strijd om het 5e plak. En dat is wichtig, want als de ploeg 5e wordt, dan winnen ze de eerste ronde van de play-offs vrij. Ik vind de volgende doelstelling is voor die 4e of 5e plek gaan. En ja, als die in beeld komen moet je die niet nalaten om die te pakken. En dan binnen we het daar. Onderwijsverwachting. Het bloedjoen stevig waaien en het is helder en het kwol het al ont een graad als 5. Morgen een dag maar zinnen. De noordeerste wind is matig ontkrachtig en het is morgen 18 graden. En dan zag je het nieuws in het kwad. Je hoort het weer om 6 uur, dan maar langere reportages. Krijgen we dadelijks op Worstelvest een heel noffelijk weekend verder.